maken, Tommy? Wat zijn we van plan? We gaan de deur een beetje fixen, nee? De rechterdeur. Dus die deur die zo slap was, Ja, restaureren. reconstrueren. Dat het slot er een beetje goed in zit. En dan een versterking installeren. Nog een man. Ja. Dus ja, vandaag een andere quarterpanel erin en deze deur een keer versterken. Hè. Gewoon even gedaan, Tommy! Slootje past er weer op. Ja. Ja, Tommy is de deur aan het reconstrueren. Met chirurgische precisie. Zo ziet deze deur eruit. En zo moet ze eruit zien. Dus die stukken hier, ja, dat is die stukken hier, ontbreken op die andere deur. Waardoor ze zo slap is. En zo moet de deur dan komen. Daar is de lood erin.